Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Als je deze video interessant vindt, geef een like. Heb je nog geen abonnement, abonneer je op dit videokanaal. Ik ga het hebben over de AEX-index. Ik heb ooit eerder aangegeven dat de AEX toen de tijd boven de 400 terug zou kunnen gaan naar misschien wel 200, 220. En inderdaad, dat is toen gebeurd. Gelukje, ja, goed, maar het was wel met argumenten. Hetzelfde heb ik nu. Ik denk dat de AEX binnen 12 maanden onder de 500 punten staat. Waarom? Nou, onder andere omdat de economie nu niet zwak is, maar wel onzeker is. En die onzekerheid die ontstaat door onder andere de regering Trump. Trump met zijn importtarieven brengt iedereen en overal onzekerheid. Zijn nieuwe actie is dat landen onder de importtarieven uit kunnen komen als ze aantonen geen handel met China meer te bedrijven. Maar dat is bijna onmogelijk. Het is niet te handhaven, maar ook is het zo dat heel veel landen gewoon die handel met China keihard nodig hebben. Hoe wil je anders aan die shit komen die in je huis staat? Want bijna alles wordt in China gemaakt. Dus kan die wel proberen om landen tegen China op te zetten, maar dat gaat dus niet werken. Nou, verder heeft Trump natuurlijk al zijn bondgenoten, maar ook handelspartners, heeft hij ruzie meegemaakt en maakt hij nog steeds ruzie mee. Canada, Mexico, dat ligt natuurlijk heel erg gevoelig, maar ook de EU krijgen allemaal minstens 20% en op sommige producten zelfs meer importheffingen. Dat gaat dus betekenen dat in de Verenigde Staten mensen gewoon veel meer geld kwijt zijn voor alles wat uit andere landen komt. En ook de Verenigde Staten is afhankelijk van het buitenland. En Trump wil er wel van af, maar dat gaat dus gewoon pertinent niet lukken. Verder, de bezuinigingen die Deutsche wil doorvoeren in de Verenigde Staten, ze werken niet. En de oplossingen die ze bieden kosten meer dan dat ze opleveren. En Trump wil helemaal niet bezuinigen. Trump wil de belastingen verlagen. Hij wil defensie meer geld geven. Dus het gaat helemaal niet om bezuinigen. Het gaat er alleen maar om dat Trump geld wil hebben om de rijken een belastingverlaging te geven. En de rest boeit hem zoveel niet. Daar gaat het hem helemaal niet om. Daar heeft hij ook helemaal geen beleid over. Dus in die zin, ik heb er weinig vertrouwen in dat Trump iets doet voor de Verenigde Staten. Trump doet alleen maar iets voor zichzelf en ja, daarmee dus ook voor andere rijken. Maar hij zal echt niks doen voor anderen. Daar geloof ik gewoon pertinent niet in. Nou, dan is het nog zo van, dan kan er natuurlijk een zwarte zwaan event zijn. Er gebeurt iets waardoor iedereen helemaal opgelucht is. Bijvoorbeeld de vrede in Oekraïne. Ineens zegt Rusland, ah ja, dat gaan we doen. Kan dat er komt. Dat heeft geen enkele impact, want het gaat niet om Oekraïne. Het gaat om de ruzie tussen China en de Verenigde Staten. Dus die vrede in Oekraïne kan eventjes een opluchting geven, maar dan blijft nog steeds die handelsoorlog tussen China en de Verenigde Staten bestaan. Nou, dan ook het feit dat China zou kunnen inbinden. Nou, daar geloof ik niet in, omdat China eigenlijk zichzelf al voor heeft bereid op een oorlog voor Taiwan. En om die oorlog te kunnen voeren heeft China een heleboel reserves aangelegd. Ja, die kunnen ze dus ook gebruiken in een handelsoorlog tegen de Verenigde Staten. Dus China gaat niet inbinden. Nou, dan andersom. Trump gaat inbinden. Nou, daar geloof ik net zo min in. Want Trump gaat pas inbinden als ik gelijk heb gekregen dat de AEX onder de 500 is. En dat zal dan niet zeggen dat de AEX dat puur is. Maar op het moment dat de AEX onder de 500 is, dan is in de Verenigde Staten de beurs ook fors gedaald. Want op basis daarvan gaat ook de AEX naar beneden. En ja, dan kan het zijn dat Trump gaat inbinden. Maar dan heb ik maar gelijk al. Dus in die zin is het dan geen zwarte zwaan meer. Dan is het gewoon gebeurd wat ik verwacht dat er gaat gebeuren. Dus geloof ik ook niet in. Ja, nou dan eigenlijk dan het laatste punt is dat Trump definitief stopt met roken. Het tijdelijke gaat vervangen met het eeuwige. En dat zou dan een mogelijkheid kunnen zijn. Maar dan komt J.D. Vance aan de macht. En J.D. Vance is puur openlijk het mannetje van de miljardairs. Bij Trump kan je nog zeggen van oké, hij is miljardair. En hij is dus eigenlijk een beetje voor zijn vriendjes en voor zichzelf leuke dingen aan het doen.
JD Vance is gewoon het loopjongetje van de miljardairs en gaat dus alleen maar doen wat die willen. En wat die willen is die belastingverlaging. Dus als JD Vance aan de macht komt, dan is het eigenlijk een Trump-kloon zonder de populariteit die Trump heeft bij zijn achterban. Want niemand mag JD Vance. Niet in het buitenland, niet in de Verenigde Staten. Het is gewoon een walgelijk stukje mens. En als hij het moet overnemen, dan is het vertrouwen helemaal weg. Dus ik zie niet in welke zwarte zwaan er zou kunnen komen die de zaak verbetert. Ik denk eerder dat als er wat ontwikkelingen zijn, dat de zaak snel versnellen en dat het vertrouwen in de beurs sneller wegzakt. En dat vertrouwen in de beurs is niet een kwestie van dat gaat heel geleidelijk. Ja, in die zin, het gaat wel geleidelijk. We hebben al gezien dat een gek dingetje doen en pats 5% van de beurs af. 10% van de beurswaarde af. Ja, dat op een gegeven moment zijn beleggers het zat en dan gooien ze de knuppel in het hoenderhok en dan gaat het 30%, 40% en misschien wel 50% van de beursindex af. Dat verwacht ik dus binnen 12 maanden dat gaat gebeuren. Waarbij dus de AEX onder de 500 punten gaat komen. We gaan wel zien of ik gelijk ga krijgen. Dat gaat ook niet om dat ik gelijk zou moeten krijgen. Het gaat erom dat je je voorbereidt als belegger op zo'n mogelijkheid. Zorg er dus voor dat je niet compleet afhankelijk bent van de aandelenmarkt. Want als je dat bent, dan raak je dus 50% van je vermogen kwijt. En dat vertel ik dus constant van ga spreiden. Ga ook in vastgoed. Ga ook in leningen. Ga ook zeker in cash, maar dan met name edelmetalen. Geen euro, geen dollar, geen spaarrekening bij de bank, maar koop edelmetalen, goud en zilver. Dat hou je aan. En op het moment dat die beurs dan crasht, dan kan je dat goud en zilver inwisselen en dan kan je heel goedkoop aandelen kopen. En dan weet jij ook eindelijk te profiteren van zo'n crash. Want die kans op een crash, of ik nou gelijk krijg of niet, die is heel groot. Speel daar dan op in. Dat is mijn advies aan jullie. Het is geen beleggingsadvies. Doe je eigen analyse. Als je er anders over denkt, prima, dat hoort bij de beurshandel. Want bij de beurshandel is er altijd iemand die verkoopt en een ander die koopt. Dus je hebt altijd tegenovergestelde ideeën over wat de kansen op de markt zijn. Zo hoort dat. Daar hoef je niet boos over te worden. Zo hoort dat gewoon. Dus ben je het niet met me eens? Fantastisch. Dan ga jij lekker aandelen kopen die ik mogelijk ga verkopen. Hartstikke goed. Zien we wel wie er uiteindelijk gelijk heeft. Mij maakt het niet uit. Ik wil in ieder geval minder risico lopen. En vandaar ook dat ik de waarschuwing geef. Die kans op die beurscrash, die is enorm groot. Die is in jaren niet zo groot geweest. En als je dat nu nog niet inziet, ja, nou ja, goed, dan zie je het maar. Dan kijk maar wat er gaat gebeuren. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je op dit videokanaal. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!